beetje breed is scheefstek, als ik me niet vergis. De drie maakt me gelukkig en ben ik gelukkigste al. De mobiele vastelovensambassade van de Drekes stond zaterdagmiddag in Blerik. De vereniging trekt in aanloop naar het BCL-treffen op zaterdag 19 en zondag 20 november in het Blerikse Raadhuis door de hele provincie. De provincie heeft 33 gemeentes, wie toevallig al kunnen zien. En we zien vanaf april zien we al door de provincie aan het trekken. We hebben er inmiddels 17 gehad, we zitten op de helft. En de komende maanden gaan we die andere bezoeken om het BCL-treffen wat we in november organiseren te promoten. Ja, de BCL-treffen, dat is een treffen voor alle vastelovensverenigingen uit Limburg, gans Limburg. En vandaar dat wij gemeend hebben om in alle gemeentes een promotie te maken voor de treffen. De Drekes wil in november uitpakken met onder meer een expositie, een symposium en een groot feest. Van Ger Komans.